De minister-president is onder druk gezet nu net door links. Heeft erop bewogen, dat moet hij zelf weten. Ik zou het niet hebben gedaan, maar goed, u mag dat doen. Maar er is ook een paar keer door de vertegenwoordiger van de Partij voor de Dieren hier gezegd, en zij liep toen weg en zei toen, er zitten 2 racisten in uw kabinet. En dat valt me tegen, ik had gehoopt en ik had ook verwacht dat u zou zeggen, wat zegt u nou? Er zitten geen racisten in mijn kabinet. Als u wilt normeren, nogmaals wat ik daar ook van vind, dan moet het niet alleen naar links, maar dan moet het ook naar links in de andere vorm, namelijk dat u niet accepteert dat leden van uw kabinet hier in de interruptiemicrofoon als racisten worden neergezet. U heeft daar niet zo op gereageerd en ik zou u willen vragen dat alsnog te doen, want uw mensen zijn weggezet en u heeft daar niet op gereageerd. Meneer de voorzitter, ik heb expliciet, zeg ik tegen de heer Wilders, gezegd dat ik ben begonnen met te zeggen volgens mij dat ik vertrouwen heb in alle leden van dit kabinet. En dat heb ik meerdere malen herhaald. Als ik de mening zou zijn toegedaan dat ik racisten in mijn kabinet zou hebben, zou ik die woorden nooit hebben gebruikt. Dus nee, er zitten geen racisten in dit kabinet. Ja, dat is prima. Goed dat u dat nog een keer zegt. Maar wat ik bedoel is, toen u werd gevraagd om een collega aan te kijken en iets te zeggen, deed u dat. Maar toen een andere collega hier zei, er zijn racisten in het kabinet, vind ik dat u meteen boos moet worden en moet zeggen, wat zegt u nou? Ik heb geen racisten in mijn kabinet. Weet u heeft dat in het begin van uw verhaal gezegd, maar normeren werkt 2 kanten op. En als iemand van mijn fractie zou zeggen, al heb ik het 100 keer gezegd, hij en zij is een racist, dan neem ik het voor die mensen op, direct, en ik lees die mensen de les. En als u minister-president bent van uw club, verwacht ik ook, en niet alleen als het om mijn mensen gaat, die wij hebben aangedragen, ook om anderen, dat u daar meteen fel op reageert. En dat wij niet moeten afleiden, omdat u eerder wat heeft gezegd, dat we dat veronderstellen. Mevrouw van de Partij voor de Dieren liep hier weg, wees naar vak K, kijkt u het maar terug, en zei er zitten 2 racisten in uw kabinet. En dat moet u niet laten passeren. Dan moet u zeggen, mevrouw van de Partij voor de Dieren, er zitten geen racisten in mijn kabinet. Meneer de voorzitter, ik bepaal echt zelf mijn eigen woorden. Ik heb geen andere keus, ik moet het ook gewoon doen. Ik heb gezegd, ik vertrouw, ik sta hier met het kabinet en ik sta voor alle mensen in dit kabinet. Geen enkele uitzondering daar gelaten. Op de specifieke vraag van u, meneer Wilders, heb ik ook gereageerd. Maar de woordkeuze is aan mij. Ja, dat was een slappe hap. Ja, mag ik dat zeggen? Dat was slappe hap. Maar als uw mensen worden aangesproken op racist, verwacht ik van de minister-president, en u bent ook mijn minister-president, dat u daar direct afstand van neemt. Meneer de voorzitter, ik herhaal, ik heb echt alle vertrouwen in alle leden van dit kabinet. En ik zal de specifieke ministers allemaal nog eens even ook in de ogen kijken. Want het is belangrijk dat ik dat vertrouwen heb. Want als ik dat vertrouwen niet zou hebben, zou ik hier niet staan.